Nou, vorig jaar was ik Ranger van het jaar geworden bij het Wereld Natuurfonds. En als vervolg daarop heb ik zelf een stichting opgericht. En die heet Sea and Land Wonders Dutch Caribbean. En vandaag zijn we hier om alle geldbedragen die ik opgehaald heb aan elke stichting te gaan overhandigen. Mijn stichting heet dus Sea and Land Wonders Dutch Caribbean. En met mijn stichting wil ik dus graag het Caribisch gebied graag gaan beschermen. Echt een beetje de stichtingen in Bonaire die ik heel erg help, nu vandaag dus ook, zijn de Coral Restoration Foundation Bonaire. Dus dat is helemaal voor het herstellen van het koraal. De Sea Turtle Conservation Bonaire, dus dat is voor alle zeeschildpadden hier op Bonaire. Voor Echo, en dat is voor alle papegaaien, alle plaatselijke papegaaien. En voor Stinapa, en dat is voor alle natuurparken en de vleermuizen. En ze hebben nu ook zijn nu ook bezig met haaien hier op Bonaire. En daar gaat ook een heel groot gedeelte van het geld naartoe. Ja, vorig jaar heb ik dus met WNF heel veel geld opgehaald. En nu dit jaar ben ik 2 maanden al heel hard bezig geweest met zoveel mogelijk geld ophalen. En dan gewoon langs de deuren met bedrijven. Met mijn school heb ik een hele sponsorloop gehouden. Bloemenacties op school. Dus ja, zo heb ik eigenlijk proberen zoveel mogelijk geld op te halen. Was dit actie voor jou moeilijk of was het makkelijk? Ja, ik had natuurlijk vorig jaar wel al actie gevoerd, dus ik had wel een beetje een ingang, zou ik het zo maar zeggen, bij sommige bedrijven. Alleen, ja, dus soms wel even doorzetten. Dus soms als mensen op willen houden, moet jij dan juist doorgaan. Dus. En je bent jong, wat kan je aan de andere jongeren zeggen om zo dingen zo te doen? Ja, dat als je heel graag iets wil, dat je er dan ook echt helemaal voor moet gaan. En dat heb ik ook gedaan en dan heb je ook wel wat. Dus als je echt iets graag wil, dan moet je er echt helemaal voor gaan. En niet een heel klein beetje, want dan haal je het toch niet. Dus.